Dit is de podcast van Omroep Friesland. Dit is Noorderwien. Willem de Vries. Dit is deel 3 van het verhaal van Foppeland. En dat werd als onderdeel van de serie Rock'n'Roll in Friesland. Van het lieknemige boek dat net zo lang verlien verskiend is. Foppeland, jonger van Klinkhamer en ex-Strawelte. Je bij woonbelonen in de periode van Strawelte. De noemers en vooral ook de betekenis achter die noemers. Foppeland eroe. Ik ben heel veel noemers waar ik nog een dubbele bodem, een dubbel verhaal achter zit, wat eigenlijk net in weet, of net in weet, een aantal mensen weten het wel, maar het gros had totaal geen idee waar die noemers echt ook in. En wat er als tweede lijn onder leidt. Ze meen altijd maar dat we, en dat menen ze nog, en dat meisje mooi meen blauw, dat we een steltje omkomen en maar ik laat je me daar, omdat er heel veel noemers binnen werden volledig tweede verhaal onder leidt. Waarvan ik denk van ja jongens, je hebt geen weet van en je beoordelen me of je sabelen me of USA op uw muzikale kwaliteiten en de teksten. Maar je had geen flauw idee wat eronder zit. Je had wel een nijtocht. Was cruised, ik had er net een nijtocht. In de zin van, want het al mijn teksten die ik schreeuw, dat kwam voort uit mijn holle en dat zet ik zadel. Heel wat op intuïtie dus? Ja, het is intuïtief, maar wol. Ik ga net nijtocht van ik maak een dubbele bodemmeidje, maar ik ga gewoon zitten, ik skreun. En dan zie je dat dubbele verhaal zie je er al onder. Maar ik denk van ja, dat kan ik net vertellen, want dan wordt het al je doemdenken. Uw hondensdee. Uw hondensdee is ik zo'n noemer. Dat gaat dus een hond dit zelfmoord plegen. En altijd trouw, daarom dit een ondersteunt je trouw. Zonder der, zonder der, zonder der, zonder der, zonder der, zonder der, zonder der. En dat is natuurlijk de reinste flauwekul. Want die hond die weer zo flauw van die muziek van u. Die toch van, ik ken die muziek net maar nog jaren. Nee. Er is maar één uit bij. Ik maak uit het leven stappen. Want als ik nog langer bij die man wijnen maak, bij die vent wijnen maak en nog langer die kutmuziek hoor, dan maak ik uit het leven. Ja. Maar door Hasbel in de Aarden, ik had die verteld van Freddy Ploeg. Is drummer. Daar zit natuurlijk een volledig verhaal zit eronder. Maar ik ben geen Joy Division. Dus nou, gelukkig nee, want die zanger die had het ook niet redden. Die had het ook niet redden. Nee. Maar zo, doe hier toen ik de vleermoezen nemen, de meesten met die zwarte kleding en de Cure en Joy Division muziek. New Wave, hè? De New Wave, nou, daar hien we helemaal niks mee. Die doemdenkers en dat ik denk, alsjeblieft, blowen. Eerst de hele jongen blowen en dan maar zeiken hoe slecht de wereld wordt weer. En ik vond de wereld prachtig. Ja. Ja, daar hier geen belang bij. En toch zit er iets... Want de punk wie echt doem op een andere manier natuurlijk. Ik bedoel... Nee, de punk wie kramtreed. Ja. Dat wie en vooral de oi-punk, wat ik hartstikke mooi vond, dat wie vooral skoppen zien regering gewoon. En als dat just vanuit Engeland, het wie de working class hero muziek, dat wie in de jaren 80 in Engeland, Margaret Thatcher, en in die periode, zei ze dat eigenlijk alle mijnen in Engeland worden sluiten. Engeland heeft een heel bloeiende industrie op het gebied van auto-industrie. Nou, dat ging al in naar de sodemieter. Dus Engeland zie ik echt onder de groen. Where there is discord, may we bring harmony. Where there is error, may we bring truth. Where there is doubt, may we bring faith. And where there is despair, may we bring hope. Ja, en toen kwam de working class heroes, die kwamen toen op van ja jongens, die begon zijn regering aan te skoppen van dat wordt. Zwaar je dat we werk krijgen, we gaan niks te fretten. Ja, en dat is eigenlijk de mentaliteit die, nou ja, in de Friese woorden, dat we betieren, ik kleren jaar moet, en als dan
specifiek zoals naar Harkema, Westerijn, Droegeham, Jubbegeer, Reddersloes. Ja, Twiesler, Heide. ja, die mensen daar werden dus heel contingent mensen die hier niks te fretten. Gewoon echt niks. En dan hak het door 2 generaties weer om. Dan is het eigenlijk zo dat, ja, mijn heid mem, de verhalen van mijn heid mem, hoe de jaren 30, 40 van de vorige eeuw, dus hem had het door 80 jaar in. Dat er gewoon mensen in hinnenhokken werden met 8, 9, 10 ben die gewoon niks te fretten hadden. En die dan nachts maar op strooptocht moesten om überhaupt iets te eten of te drinken te krijgen. Ben die op leerde voeten op squallen kwam. Grutte gezin vaak. Heel, ja, grote zin, want ja, je hebt nog geen Netflix, dus jongens dan hier je wat horen. Het is een hobby, maar dan weer het meer, ja, daar roegelen elke jonge maand roegelen daar een ben uit. Ja. En het aantal gezin wat op papier 12 ben hier, maar werd misschien wel 14 of 15 of 16 west binnen. En dan ben we geboren en die kon daar leven, die kon net leven, kon weken leven. Mijn heid komt ik uit een groot gezin, maar er is 3 keer een Albert geboren. En de tweede Albert, die had het red. Ja. Nou, als een ben geboren wordt, een premature geboorte. En zo'n ben kreeg een namen en die meis begraven. Maar vroeger werd het geboren en ging na een dag of 2 dagen weer net levensvatbaar. Het ging daar. Nou, dat weer Albert 1. Maar Albert 2 is ik geboren. En die is ik in de tuin begroeven. En toen werd Albert 3 geboren. En die had het red. Ja. In bij wijze van spreken. Dus ja, dat... Vreed tijdnieuws. Vreed. Ja. Dus dan wist ik op straat en dan begist ik zien alles onder de kopen wat maar een beetje te maken had met elite. Ja. In de jaren 50 van verleden jaar, van de vorige eeuw, als toen Jos naar het dorp Harkema, daar had in de 50er jaren had de meesten uit Den Haag geweest. En die had zien hoe het daar ging. En die had zien dat meesten in Pico hakken werden. En dat er grote zinnen waren. En dat die zijn van... We moeten dit dorp maar we van de kaart afvegen. Dus voort naar de oorlog zo Harkema... Ja, zo gewoon platscode worden. Bizar, hè? Die meesten moeten ze verhuizen naar Drachten en Ljouwert om daar te integreren tussen het normale volk. Dat wordt natuurlijk bizarre, tenminste in intentie, een bizarre sociale experimenten naast. Hè? Ja, ik snap wel dat mensen leuk worden dan. Ja, die worden leuk, die worden op straat. En dat verhoren net in 1 generatie. De verhoring van lucht van Rink van der Velde is dat boek dat heb ik een paar keer gelezen. En dat is exact hoe het toen eigenlijk in was hier. En dat is een prachtig mooi boek om te lezen. Maar het is zo wrang, want zo wie het wil. Dirk had hem aanwend om het spul eerst even terug het got te zien. Een mut of een fox dacht ik altijd een peerslagen om de holen, jet hij erin geert. En dan liep stil net gauw deun bij het nusdelt strieken, maar in het eerste eind terug een greppel of slets wal. Dirk giet daarom nooit de reet langs. Hij komt van achteren in, en als er in het beskoel van de droege sleet stiert, kan er het hem om de door te ooregen. Als de meesten op een wachtje die ter lever net onder egen komt, had Foekje die al meest op de Rijnwettersbak zitten. Dirk jouwt hem dan del in de roekte van de bienwal en wacht het ont dat volkje zijn nocht had en aanzet. Bij mij waar, maar Foekje ze de verzels vol inletten, maar de door stiert dan heel iepen en dan weet Dirk wel hoe let het is. En ja, uit die overlevering, ja, dat zeg ik. Er zijn protomezen die in Harkema wonen, ja, die hun paken en beppen, die hier gewoon niks. 0, nada. En dat hield ik van heid naar mem. En dat verhoorde net. En dat is bizar. Het is eigenlijk nog maar krijgt alleen, hè? Ja. Dat is... Nee, maar de kerst noemen we van het goede doel, vriendschap. Het is een pakketje groot met een dun laagje chroom. Eén keer trek je de conclusie. Vriendschap is een illusie. Vriendschap is een droom. Een pakketje groot met een dun laagje chroom. Maar dat is met de beschaving. Ik zou in die contouren, de plakken die we krijgen nemen, ja, daar is de beschaving is eigenlijk nog maar een heel tin laagje. En zodra er wat gebeurt, en zodra er wat als het aan hun ik-komst of aan hun iets
Doe gaat het zelf meemaken met de voetbalwedstrijd van Harkemasse Boys in Katwijk, meen ik. Dan komst on iets wat van hunzelf is. Dat liet ze hun net. Dat gaat net gebeuren. Nee. Dus dan gaat het heel laagje, litse laagje beschaving. Dat gaat er in een split second gaat dat raar. En dan is het van ja, wat zullen Jim u vertellen hoe we hier u gedragen hadden. Dus ja, die supporters hier, de supporters van FC Den Haag bijvoorbeeld mij, die gaan zulke allemachtige klappen gewoon. Nevens mij wie stond er zelf bij. Ik heb letterlijk het bloed op het busgrondje. Dat die verslag van die wedstrijd, maar ja. Dat wie het Katwijk of wie het, ja, Katwijk. Hè? Ja, en ik hier van tevoren al zoiets van, als dit goed komt, komt er meer goed. Ja, wie had ze uit de busrol in zoen? De Stief supporters. onder de kook en de Stief onder speed kook. en de vlegging en hoe het veld ging. Dat de wedstrijd natuurlijk al vandaag. En die waren weer door de dik waarom het veld opzabelen. Ja. Maar ik denk dat dit goed, nou, het kwam net goed. Het kwam ik net goed. Het was een complete veldslag. De beelden staan nou wel op. Ik ga de eerste deze Het hele journaal, nou dat zei ik genoeg. Ja. Ja, en ik ga dingen jongen. Dus die op een gegeven moment met de screenjes bovenop in zien hollen. Ja. Ik denk, nou, het is een kwestie van seconden, dan leidt hij in het aan. Ja. En die had nou hoe leeft ik, maar Ja. daar hier een derde volgende kind. Dat hier een derde volgende kent. En Daar waard u het hele? Ja, maar Willem, daar werd heel duidelijk geschetst van oké, maar jongens, wie Dat hier niet verder. En kom net onder uw club. Hè? Nee, Dat is, kom net onder de club. De jongens, en dat weer toen in die tijd weer van de supporters, die zoenen en die moesten de kantine, hè, als het clubhuis of het kantine van Oor binnendronkst, dan weer dat weer de overwinning. Ja. Ze bent net hier in de buurt kwam. Nee. Ze bent dus in de buurt kwam. Nee. En dat gingen ze net verwachten, want ze dachten van ja, we zullen de Vriezen wel even. Ja, en toen kwamen ze in Harkema. En dat valt net goed te praten, ja, van geen kant. Maar dat is wel. Nee, maar dit is wel de dat analyse. Dat is wel de analyse en dat is wel goed het volk. Goed erin besteekt. En prikt de Stravelte om even waarom te komen bij de muziek op die knop, bij dat gevoel. Want Stravelte vindt natuurlijk in de woorden legendarisch en heel groot. Je mag heel Friesland wel dienen. Ja. Maar de woorden dat wie een Beatles-achtige toestand haast bij sommige optredens. Dat wie echt net normaal wat er gebeurde. 1500 man, wie je niet zo. Ja, samen. Ja. Wie dat een soort algemeen gevoel wat je juist daar wat prikkelig, hè? Ja, maar net bewust. Wij Dat tegen kan- de rest? Ja, ik denk het wel. Maar dat weer totaal onbewust. Het woordske Fries, kijk in de taal, in de teksten. Ja. Hey, Liekween. Ja, dat weer gewoon. Ja, heel Liekween. Waar is jong nog een Liekween? Daar waren iets extra die Ja, al is. die waren het iets extra deel. Ja. Ja, dat is al legendarisch. Waarom hij hem trouwens voor de gemeente iets extra deel keren toen? Die joeg subsidie op uw LP. En Sjoerd wijn in Hudde Griep. Het smolten is van het grill is dip. Rie je greit, doe is goed jet. Het wettersport mee